Vandaag organiseren wij een derde editie van een skate-event. En daar gekoppeld voorzien we een beetje randanimatie, longboards die kunnen gemaakt worden hier op het event zelf. Vandaag worden er longboardjes gemaakt. We hebben op voorhand een aantal longboarden geperst. Gewoon standaard planken. En ze kunnen zelf hun eigen shape tekenen, die zelf uitzagen, like dat ze daar volle bak bezig zijn. Ik ga zo'n kroesje maken, zo een beetje ovaalvormig zo. Komt dat goed, hoop ik. Je hebt een aantal parameters waarmee je kunt spelen. Je breedte, je lengte, je kunt hem symmetrisch maken, je kunt hem asymmetrisch maken. Maar in het algemeen zijn het mensen die nog niet echt veel ervaring hebben. Dus uiteindelijk zijn het die basisvormen die belangrijk zijn en daar kunnen we al wat mee spelen. Zoveel ervaring heb ik ook nog niet met borden, dus ik weet nog niet precies wat is voor wat. En dus het is een beetje zoeken en ik heb een beetje vragen gesteld en nu weet ik ongeveer wat ik wil. Ja. Vrij basic, zoiets. Dat ik zo een beetje kan poppen. En ja. Uiteindelijk de gaten erin doen, hem opschuren, randjes opzetten. En uiteindelijk een gripje opdoen en de trucks opsteken en dan kunnen ze zelf rollen. En een beetje het idee van zelf een keer een bord te kunnen maken, dat is een keer iets anders dan standaard in de winkel een bord kunt kopen. Dus kun je even je creativiteit vrije loop laten gaan. Ik ben enorm trots. Enorm trots. Mijn eigen creatie, dat is mijn kindje. Er zijn al een paar pareltjes bij, dus ik heb al ergere gezien. Ik ben al, ze zijn goed bezig.